Hoi. Goeiedag even. Kun je nog even onder in de zaal? Hoeveel mensen hebben we hier nog eigenlijk? Dat valt mij. Nou, dat is toch best, hè? Je bent nooit weer rondkomen. Het is hartverwarmend. Echt Jen weer. Het is hartverwarmend. Ja, dan mag we zien dat we nog een oerke vol krijgen, hè? Nou ja, zeg het maar. Nou, weet je wat we doen? Ik vertel gewoon even wat over mezelf. Ja, wel waar. Ik heb eens mijn kaartje voor Nick en Simon, jongens. Ik mag gewoon graag over mezelf praten. Ik kan echt heel best met mezelf opzetten. Oké, nou, wat wil je dan? Kun je zo'n beetje goed leren op school? Ja, je mag het zeker weten. Ik wil allermachtig goed leren op school, hè? Heb ik dat al verteld dat ik zo goed leren op school? Beter als die. Ja. Ik wil zo goed leren op school, hè? Dat op een gegeven moment mocht ik mij een stel oren hoogbegaafde bijen uit dorp bij naar een speciale school. Mijn busje. Dat zou ik ook leren, ja. Maar ja, uiteindelijk had ik mij al die intelligentie net zo volle dingen. Ik heb mazzel, want ik heb nog een heel sterke fysiek. Nou, heel sterk. Sterk aan de bal, Ik wil altijd goed voetballen, hè? Dat is mijn grote hobby. Ja, korfballen ook. Background. Geef we daar een keer met z'n allen heen. Ja? Even rellen op de tribune. Maar in ieder geval, ik geef verder met de show. Ja, is het net slim vies, hè? Ik meen die hoor. Ja. Ik zit hier met mijn microfoon, dan mag het wel waren. Ik vind het mooi. Maar nou is het koest. Hoor roep ik de beveiliging erbij. Maar even zien, wat weet ik? Oh ja, voetballen. Ja, dat is mijn grote hobby. Hè? Ik voetballen bij de Friese Boys. En nou, ze hadden nog nooit zo'n goede rechtsback, jongen. En zo'n goede zilver denk ik nooit weer krijgen. Want ik nam dat hele team op sleeptouw. Hè? Ja, dat is die nou weer. En er kwamen heel vaak scouts. Hè? Die kwamen om te zien. Want ja, die hadden nou wel interesse. Die woonden bij al eens in voetballen. Daar kwamen ze wel van SCRV en Go Ahead Eagles, Ajax. Ja, die woonden mij al even gaan. Maar ik hoorde die boord wat aan. En toen later kwamen er grotere clubs zoals AC Milan en Barcelona en Sportclub Cambuur. Gewoon nou wel gaan. Maar ik hoorde die boord wat aan. Want ik heb nog een passie. En dat weer de passie voor de muziek. Nou ja, en we weten nog ondertussen wel dat ik daarmee de Friese muziekgeschiedenis indringend verloren is. Zo. En dat ik artiesten als Gerbe Douwstra en Pieter Wilkens voor altijd in mijn skaat zetten. Zo. Maar ja, dat wisten we toen nog net, hè? En op een gegeven moment, toen moest ik kiezen. Dus zei ze, Emiel, je bent zo getalenteerd, hè? Wat was toen nou eigenlijk? Was toen nou profvoetballer worden? Of was toen nou rockster worden? Nou ja. Ik heb op een gegeven moment een passie ontwikkelen voor zware check en alcohol. Dus ja, ik had het muziek, denk ik, maar die. En meestal de rest is geschiedenis, hè? Na al die grote hits in de Friese top 100. En al die prestigieuze awards die ik won had. Bij Stichting Friesland Pop.
Stier weer je nou in het theater. Echt al zo'n groot succes. Soms liep het wel, hè. Dat alles wat ik beetpak, dat het in goud verandert. En ik ben net arrogant. Ik ben gewoon de man.